Zeelandhallen in Goes klaar voor noodopvang van 220 asielzoekers. Goes springt bij vanwege een groot tekort aan opvangplekken. En verder in deze Zeeland nu. Zeeuwse bedrijven hebben last van de oorlog en zorgen om leegstaand arsenaalcomplex. Goedenavond. De noodopvang voor asielzoekers in de Zeelandhallen in Goes is vandaag opengegaan. Het gemeentebestuur heeft de hallen opnieuw aangeboden aan het Rijk vanwege een groot tekort aan opvangplekken voor asielzoekers. De noodopvang in de Zeelandhallen in Goes is zo goed als klaar. De eerste asielzoekers zullen in de loop van deze dag hier aankomen. Het gaat om 220 mannen die in ieder geval tot 1 november hier zullen verblijven. We zijn volle bak in de voorbereiding zoals je ziet. De wasmachines moeten nog worden geplaatst en ja, een paar details moeten nog worden aangepast. En dan zijn we klaar om de mensen op te vangen. Het gaat om alleen maar mannen en dat heeft te maken met het sanitair hier. Sanitair en ook gewoon de veiligheid. En leefbaarheid en beheersbaarheid. Vrouwen en gezinnen op te vangen in een halfsteeds is niet wenselijk. De mannen slapen in een soort cabine waar ze met z'n vieren in kunnen. Leidt dat niet tot problemen? Nee, in principe gaat het gewoon goed. Als we kijken naar de voorgaande periode is het ook goed gegaan. Door de leefbaarheid en beheersbaarheid, door de collega's activiteiten te organiseren. Aandacht te geven aan de mensen. Ja, voorkom je ook spanningen. De asielzoekers die in de noodopvang verblijven mogen vrij in- en uitlopen. Het is geen gevangenis, dus mensen zijn gewoon vrij om te staan waar ze willen. Dus ze zullen ook gewoon een boodschapje doen bij de supermarkt en richting het centrum gaan. Het is de bedoeling dat de bewoners hun eigen eten gaan koken. Enerzijds dagbesteding, anderzijds wil je natuurlijk zelf je eigen prakkie koken. Ja, het geeft toch een gevoel van eigenwaarde dat omhoog gaat. Vorige keer bij de noodopvang hebben wij klachten gekregen van bewoners over met name hygiëne, ratten die rond zouden lopen. Is daar aan gedacht om dat te voorkomen deze keer? Klopt. Mede hierdoor door die keukens dat we deze hier buiten hebben gezet. Het valt me wel op, gezellig is het nergens hier, hè? Maar daar is ook voor gekozen. Klopt. Het is inderdaad een opvang waar wij eigenlijk ook niet achter staan, maar ja, we hebben wel de mogelijkheid om een bedden aan te bieden. Het is een sobere noodopvang en dat is beter dan op het gras slapen. Pro-Vlissingen van lijsttrekker Robert Brunke is een van de partijen die definitief naar de Raad van State stapt. Nu GroenLinks Partij van de Arbeid zichzelf voortaan Progressief Nederland noemt, afgekort PRO. Lokale afdelingen van GroenLinks Partij van de Arbeid moeten ook allemaal PRO gaan heten. En dat dubbelt dus met lokale partijen die nu al PRO heten. Verwarrend en onduidelijk, zeggen 9 lokale partijen die hiermee te maken hebben. En waarvan Pro-Vlissingen er dus 1 is. De lokale partijen hebben nu samen een bezwaarschrift ingediend bij de Raad van State. De oorlog in het Midden-Oosten duurt voort en dat heeft grote gevolgen voor bedrijven in Zeeland. Soms direct, soms indirect, maar alle bedrijfssectoren merken het. Brandstof en grondstoffen worden duurder, materialen komen niet of te laat en investeringen worden uitgesteld uit onzekerheid. Sinds dat de VS Iran binnen is gevallen, zijn natuurlijk gelijk die maandag zijn de prijzen enorm gestegen. En dat merken wij gelijk. Van Keulen Transport in Middelburg heeft zo'n 80 medewerkers en 65 auto's. Salarissen en diesel zijn de 2 grootste kostenposten voor de transporteur. En de dieselprijs hakt er door de oorlog in het Midden-Oosten flink in. Ik heb het voor mezelf uitgerekend. Met deze hoge prijzen heeft het op jaarbasis €750.000 extra kosten voor de brandstof. Ook kunstmestfabrikant Yara in Sluiskil merkt de gevolgen van de oorlog. Aardgas is de belangrijkste grondstof voor kunstmest en de prijs van aardgas is sterk gestegen. Dat wordt doorberekend aan de boeren die kunstmest kopen. Tot op een bepaald niveau dat de telers zeggen, de boer zegt van ja, ik kijk naar alternatieven, iets minder kunstmest. Dat is ook weer een economisch optimum wat hij heeft. Dus dat is eigenlijk een kwestie van vraag en aanbod en de prijs op de wereldmarkt. De meeste boeren hebben 3 keer per jaar kunstmest nodig. Vaak hebben ze een voorraad. Wanneer kunstmest duurder wordt, hoeven boeren dat dus niet meteen te merken in de portemonnee. En voor Yara is het daarom nog niet duidelijk of de vraag naar kunstmest nu al afneemt door de hogere vraagprijs. Dus dat is eigenlijk hoe de markt in elkaar zit. Niet dat er op het moment dat het nodig is, de kunstmest, dat de boeren dan pas beginnen te kopen. Dus dat is ook een stukje risicospreiding van de boer. En ja, de komende maanden zal duidelijk worden van hoe lang houdt dit aan en hoe vertaalt zich dit dan daadwerkelijk in de markt.
Maar vroeg of laat krijgen alle Zeeuwse bedrijven te maken met de gevolgen van de oorlog. Je ziet dat eigenlijk bijna geen sector er geen last van heeft op verschillende manieren. Van energieprijzen tot het niet aangeleverd krijgen van grondstoffen of halffabrikaten. Of het niet wegkrijgen, als ik zo mag noemen, van producten die wij exporteren naar landen in de regio waar de oorlog plaatsvindt. Voor de hele Zeeuwse economie heeft de oorlog een verlammende werking. Bijna alles is duurder geworden en producten komen niet of te laat. Ook voor bouwbedrijven hoor ik die opdrachten hadden om bijvoorbeeld een nieuw kantoorpand voor een bedrijf neer te zetten. Dat soort initiatieven, dat soort investeringen worden uitgesteld vanwege de onzekerheid die het brengt voor heel veel verschillende bedrijven. De maker van de reportage, verslaggever Marcel de Kranen, staat hier. Ja, Marcel, iedereen heeft er dus mee te maken, maar hoe ze ermee omgaan, ja, dat verschilt, hè? Ja, je ziet dat zo'n transportbedrijf als Van Keulen, ja, die moeten gewoon doorrijden voor de klanten. En die berekenen die meerkosten dus ook direct door aan die klant. Dat is vrijwel 1 op 1. Bij Yara zit het wat ingewikkelder, zoals je hoorde. Ik heb Yara ook nog gevraagd van, ja, gaan jullie nu minder produceren, hè, nu die vraagprijs van aardgas zo duur is? Maar daar wilden ze niks over vertellen. Dat is toch bedrijfsgeheim, zoiets. Ja, ondertussen probeert het kabinet met allerlei maatregelen de pijn een beetje te verzachten. Hoe vallen die maatregelen? Nou, laten we even kijken naar wat Edwin van Keulen daarvan zegt. Als ik het goed bereken, ja, is het natuurlijk de motorrijtuigenbelasting gaat eraf bij 1 juli. Maar als je het dan terugreken, ja, dan is het eigenlijk maar een druppel op een gloeiende plaat. En daarnaast gaat bij 1 juli ook de kilometerheffing in. Dus eigenlijk zie ik het als een sigaar uit eigen doos. Met een gouden strikje er rond. Wat had u liever gehad? Accijnsverlaging. Nou Marcel, dat is duidelijk. Accijnsverlaging. Ja, en vergeet niet dat zo'n transporteur in Zeeland, die moet ook opboksen tegen transporteurs in België, waar die accijns altijd al laag was. Aan de andere kant, Zeeuwse transporteurs kunnen bijvoorbeeld, ja, in tegenstelling tot Noord-Hollandse transporteurs, die kunnen nog eens gaan tanken in België. Dus ja, dat is dan weer een voordeel bij een nadeel. Marcel de Kranen, dankjewel. De aanhoudende droogte zorgt voor een grotere kans op natuurbranden in Zeeland. De veiligheidsregio waarschuwt voor een grotere kans op deze branden en heeft fase 2 afgekondigd. Dat is het hoogste waarschuwingsniveau. Het is een lange tijd droog in de natuur. Zeker bij harde wind kan een brand zich dan snel en onvoorspelbaar ontwikkelen. De politie heeft gisteravond bij 2 minderjarige jongens uit Oostzoeburg en Middelburg vuurwapens gevonden. Dat gebeurde in Middelburg toen agenten een groepje jongeren controleerden op het Zusterplein, vlakbij de markt waar er op dat moment feest was vanwege Koningsdag. De 2 jongens zijn opgepakt, ze zitten nog vast en in hun woningen is huiszoeking gedaan. De provincie begint met een nieuwe promotiecampagne om meer toeristen te trekken. De titel van deze campagne is Je strand het mooist in Zeeland. Doel is om meer toeristen te interesseren voor Zeeuwse musea, winkelstraten en ook natuurgebieden. En op die manier te laten zien dat er meer is dan alleen strand. Want uit een eerder gepubliceerd rapport van het HZ Kenniscentrum Kusttoerisme blijkt dat toeristen vinden dat er verder weinig te beleven valt in Zeeland. En ooit was het een van die toeristische trekpleisters, maar nu is het Arsenaalgebied in Vlissingen, want daar hebben we het over, een troosteloos gebied met leegstaande panden. Binnenkort vertrekt ook de laatste ondernemer van de speelhal. Bewoners, politiek en gemeente zijn het er allemaal over eens dat er iets moet gebeuren. Maar wat? Het Arsenaal Hotel. Ja, welke plannen hebben er niet gelegen hier voor het voormalige wapenarsenaal hier in Vlissingen? Inmiddels vertrekt ook de laatste ondernemer uit dit gebied. En dat betekent dat het leegloopt en steeds verder verloedert. Je ziet dat het dak kapot gaat. De stukken hout waaien hier zo, dus je moet de mensen af en toe ook even waarschuwen. Van ja, pas op, ja, want het beste kan je een helm opzetten. Gewoon zonde, want het was zo'n mooi gebouw, zo functioneel en dat dat zo teloor is gegaan. Laten we hopen dat er snel wat aan gedaan gaat worden. Nou, dat vind ik jammer van zo'n mooi historisch pand. Als het lang leeg staat, raakt het ook in verval. Dan zie je ook het ruiten worden kapot gegooid en dergelijke. Dat is jammer. Toch was het ooit een grote toeristische trekpleister in Vlissingen. Met een zeeaquarium vol roggen en een piratenpark. In de hoogtijdagen kwamen er zo'n 200.000 bezoekers op af. En nu? Niemand. De laatste ondernemer vertrekt nu ook. Het is troosteloos, zeker zoals je het zegt. Als je nu om je heen kijkt, dan daar zijn geen mensen. Er zijn nog wat stenen gebouwen. Ja, dat ziet er niet goed uit voor Vlissingen. Iedereen is het erover eens dat er iets moet gebeuren met de Zijlmarkt, met het Arsenaalplein, met de Nieuwe Dijk, met de Ruiterplein. Ik kom geen Vlissingen tegen die zegt het is prima zo, niemand. En toch gebeurt er helemaal niks.
De eigenaren van de panden hebben inmiddels al 2 jaar lang vergunningen om de gebouwen aan te pakken en om er nieuwe activiteiten in te verrichten, zoals een hotel met 60 kamers. Toch doen ze niks en dat wringt. Het ergste daarvan is natuurlijk dat je als gemeenteraad, als college, je hebt geen instrument dat je kan zeggen in de omgevingswet van na 2 jaar, hoe zit dat nu? Wanneer gaan jullie bouwen? Kunnen we kijken dat de eerste paal al in de grond zit bijvoorbeeld? Nou, als politicus erger ik mij daaraan. Want zodoende blijft de samenleving gegijzeld jarenlang doordat er niets gebeurt. Nee, we zijn regelmatig in gesprek met de ondernemer. We proberen ze ook wel aan te sporen. Maar uiteindelijk is het de ondernemer zelf die erover gaat. Is het dan niet gewoon laf van het college? Dat ze moeten meer druk uitoefenen? Nou, nieuw college komt eraan. Hè? Dus we gaan kijken, gaan dat nieuwe college onder druk zetten. En dan moet daar maar lef uit voortkomen en daadkracht uit voortkomen. En dan kunnen we hier ook weer iets gaan doen. Het gebied blijft er voorlopig waarschijnlijk zo bij liggen als de gemeente niet meer druk gaat uitoefenen op de ondernemers. Want zij hebben de sleutel in handen. Maar zolang zij niks doen, blijft het er zo uitzien. Iets dat nog wel een groot succes is, ook na 60 jaar, is zwembad de Goudvijver in Cereskerken. Ooit ontstaan na een archeologische vondst van een goudschat. Ik ga vandaag waarschijnlijk heel veel zwemmen en ik denk dat ik ook churros ga eten, want dat hadden ze hier ook. En ja, ik denk gewoon een hele leuke dag hebben hier. In 1966 werd het zwembad, midden in Cereskerken, aangelegd. Dat was mogelijk door een hele bijzondere vondst. Er zijn er 60 jaar geleden ook munten gevonden hier in de Torenstraat. Ik meen ergens aan die kant. En van de opbrengst daarvan heeft de gemeente besloten om een zwembad te bouwen. En de brandweerkazerne hier op het dorp. En we bestaan dus nog steeds. Sindsdien is de Goudvijver uitgegroeid tot een vaste ontmoetingsplek voor heel Cereskerken. Mensen hebben zelf geholpen met het bad uitgraven. Dus ja, het is echt een bad van de gemeenschap hier. Voor Iris Oonkes is deze dag er één met een lach en een traan. Ik neem na 15 jaar afscheid, maar pas aan het eind van het seizoen. Maakt het deze dag dan extra bijzonder? Ja, een beetje weemoed geeft het toch ook wel. Ja, want het is wel, ik heb altijd gezegd, het is de leukste baan van heel Zeeland. En om afscheid te nemen, ja, het is een beetje raar nog steeds. Veel weemoed. Het was een prachtig zonnige dag in Zeeland tussen de 16 en 17 graden. Maar er stond ook een vrij sterke noordoostenwind, kracht 4 tot 6. Morgen is die wind iets minder sterk, windkracht 3 tot 5. Het is morgen ook de hele dag zonnig, maximumtemperaturen tussen de 15 en 19 graden. Donderdag en vrijdag, dan wordt het warmer. En tot zover deze Zeeland nu nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.